Dood. Morsdood. Verloren ben jij gegaan aan kinds speelgedrag. Vergaan in een ruimte van vier muren met een gesloten deur en een geheim verdrag. Van dag tot dag raakte je er niet uit, want de sleutel lag elders, in de handen van een held op sokken die je genoeg pijn heeft berokkend. Opgesloten ben jij nu op mijn zolderkamer, maar daar is niet waar ik je zomaar wil laten. Gesprakkezerend probeer ik mezelf nu raad te slaan, maar mijn pad bevindt zich wel te verstaan op de verkeerde baan. Want te doen weet ik niet wat, als je me snapt, als je me snapt, als je me snapt. Cliché klinken de poëzie, zijn mijn ding niet, zoals hij wel wist. Dus ik ga niet lopen zeiken met woorden gedrenkt in vernis, zoals hoe graag ik je nog een keer wil zien en hoezeer ik jou mis. Want ik besef de betekenis van nooit meer. Nooit meer jou. Meer jou. Jou ondenkbaar. Niet te vatten. Kan het niet snappen dat ze uit mijn cirkel moest stappen. Ik dacht dit bericht is toch om te zeveren of om te lachen, maar nee. Nee, liefste Aisha, je had het als ware van toen ik je leerde kennen. De pijn was reeds diep geworteld tot in je hersencellen. De kanker heeft je nu het leven ontnomen, ook al was dat niet het soort dat zich manifesteerde als tumoren. Zij verkoos de pijn boven het geluk voor zichzelf. Is dat niet ziek? Wat ik ziek vind, is dat iemand zo goed kon zijn op deze wereld. Zelfs voor diegenen die haar ziel onteerden, want bij haar brandde de kaars nog in het hoofd. Jammer genoeg lekte de kraan in haar hart en er raakte zo onnodig gouden bloed in de sloot gegoten. Maar de stroom loopt door, net als wij. Strompel verder tot we terug klaarstaan om te wandelen. Ik kijk niets achter me. Maar vergeet niet, je bent er altijd nog voor mij. Altijd voor mij, zoals altijd naast mij, Aisha.